Om een foto te voorzien van een watermerk begin ik met een stuk tekst. En dat ga ik gewoon boven op mijn foto typen. Nou, dit is het. En dit wordt mijn watermerk. Ik druk op de V om het gereedschap van verplaatsen te gebruiken. En ik ga hem mooi schuin hieronder wegzetten. Ik maak hem een tikkeltje kleiner. Dit moet wel kunnen. Alleen dit is nog vrij dominant aanwezig en we willen juist dat een watermerk uh, wel aanwezig is, maar niet zo opvalt. Nou, ik kan de dekking verlagen en dat doet al iets. Maar kan het ook anders doen? Ik kan ook bijvoorbeeld zeggen van: nou, ik zet de overlaagmodus op zwak licht. En als ik dan bijvoorbeeld met het logo ga schuiven, dan zie je ook wat er gebeurt. Hij neemt een beetje de achtergrondkleur aan en als de achtergrondkleur zwart is. Dan valt hij weg. Nou, ook dat is nog op te lossen als je dubbel klikt naast de tekst krijg je een extra menu. En kun je bijvoorbeeld op schuine kant en relief klikken. En op contour. En dan zie je dat hij ook op zwarte achtergronden goed te zien is. En vervolgens kun je de dekking nog verlagen tot wat jij mooi vindt. En zo plaats je heel eenvoudig een watermerk op een foto. Iets anders een watermerk in een kader. Ik sluit deze foto af en ik open een andere. Als ik hier bijvoorbeeld een, uh, een kader omheen wil hebben, dan vergroot ik het canvas met in dit geval 10 um, streepjes in de breedte en 10 pixels in de hoogte. En ik druk op OK. En dat doe ik nog een keer. En dan met 4 en een, een zwarte kleur. En ik doe het nog een keer. Met 80 pixels en weer een witte kleur. Nou, ik heb er even heel snel een kader omheen gezet met een mooi zwart lijntje. En ik ga daaronder gewoon, wederom, het adres van mijn website typen. Wel met een zwarte kleur. Want wit op wit zie je niet zo erg. En ik wil een beetje blauw. En dat kun je vervolgens wederom met het verplaatsgereedschap, wat je onder de V vindt, mooi terugzetten. En dan heb je een kader met daarin jouw watermerk.